Intro, intro, het was Vlaams zijn we weer bij hun stuk, of een entree. Kom, en een nieuwe vlog gasten en vandaag is er weer een unboxing, want het zijn weer onderdelen van mijn dags binnenkomen. Mijn sarsbussen, een blauw lampje en een enkele Vitesse versmid tralala. Oh, ga het wel zien gasten. Voilà gasten, vandaag heb ik hier twee dozen beginnen. Hier zijn een dozen van Scorpion helmets, ja, een nieuwe helmet, ik heb een nieuwe helmet aangeschaft. En hier een doos van Motorkit. Dus hier zal mijn sarsbussen en heel veel tralala in zijn. Wat men met dus een naam mee gasten. Kijk de keer hier zijn. Hopla. De doos open. Ja, die doos had ik al een keer open gedaan. Want ik had die naam ontwerpen en ik heb er ook mee gereden. En ik heb nu weer in de doos een speciaal filmpje. Voor de show gasten. Ja, alles voor de show. Hopla. Kijk ze, ik heb zelfs in de zak aan de doos stoken. Oei. Peter dat ik de zak niet open kreeg. Man. Maar hier kan je het doen. Ja, dat was een speciaal naam mee. Kijk de keer hier zijn. Wat vind je er dan van gasten? Ja, ik vind dat een hele schoon naam, ja. En ik heb er ook een keer mee gereden, ja, naar mijn werk. Het is een hele goede naam, het is een klaar scherm. Waarvoor ik ook een nieuwe naam gekocht heb. Voor die andere naam had ik geen klaar scherm. Ik zei, ik heb er eigenlijk aan doen, want dat is wel heel gemakkelijk. En kijk, als ik er ooit een zware tumlet te maken, dan zijn er hier een stekken in. Dat zit hier, ze kunnen dat tot nu toe, ze kunnen toch makkelijk in de naam van je hoofd doen. Oh ja, onze en tralatjes. Wat zit er nog in? Hier, kijk, ik weet niet of je dat ooit gaat kunnen zien. Dat is lekker, ja. Een zonneklepper die daarin zit. Nou, het was speciaal. Kijk, ga ik er op mijn hoofd zetten. Zeg. Ik kan hier zitten. Hopla. Oh, en ik kan ook de klep open zetten. Hier zitten er ook verluchtingsgaten. Hier op boven zitten er ook verluchtingsgaten. Kijk. En dat is dus wat gestikt dat door die ringeltjes. De rollen 2. Toen keer weer al 1 ringeltje. Hopla. Je trekt dat uit de deur, dat je goed dan hebt. En toen doe je dat knopje toe, want die madame in de winkel zei, als je dat knopje niet toe doet en je dan erin, ga je ons maar voor het aanspannen. En dat wil meneer eens even versmacht een keer. Dan kijk de klappen toe, heel toe. Klappen weer open, kijk hier zo, waar zit mijn knoop hier? Hier zo, hup, het zonnescherm. Nu zie ik gewoon met te veel, want ja, het is hier geen zon in gasten. Ja, hopla, de zonnescherm weer omhoog. Maar mijn naam weer opdoen, toen doe je hier, hup, knoppen knopen. Trek je dan die rode flippen die hier hangt. En toen kun je de naam weer openen. Pees dat je er allemaal pees van, godverdomme, we kunnen dat hier nu eigenlijk nemen. Nee, koopt u nu een koershelmen voor een brommer af 50 euro te zijn. En kijk, ik ga je een goede uitleg geven. Nee. Dat is inderdaad eigenlijk een koershelm voor het circuit. Ook met een sluiting voor het circuit. Ik heb dat gekocht omdat ik dat veel schoner vind. En als ik ooit een motor kopen, wat ik eigenlijk wel van plan ben. Toen heb ik overigens een hele goede deftige naam mee. Ja, het is hier van het merk Scorpion. Ja, ik heb er nog van gehoord, dat zijn blijkbaar ja, heel goede helms. Hier ze, mag je hier zetten. Oh, ik weet niet of je er nog kan zien eigenlijk. Hier ze, patat. Mijn zat een beetje aan de kant. En nu gaan we beginnen met de dozen van Motorkit. Ja, opensnijden zijn ze die, hopla. Maar dat we niet in de vingers niet, dat is nog een proper zin. Tjaka, en mijn vinger bloeit. Ja, de steks kwamen een paar. Hopla, maar je kan dat niet zien, maar staat in een vulbak. Oh, ik smit je niet uit op de grond, die gasten. Zeg even spijzen wat een vulhard is dat dan. Hola. En het zijn weer van diezelfde kruiden als ik vorige keer. Weet je wat ik zei? Het zit hier snappers in. Het zit er weer in. Snappers. Ja, en wat kijk, mijn andere dozen staat hier naartoe. Dat is van die rare ja, dozenvullingen van me zijn. Hopla, weer in de dozen. En die dozen gaan we gebruiken als vullen ei. Hopla, draaien met de dozen. Hup. Nu riekt dat van niet naar vaste rubber, want vorige keer zat mijn band erin en er ook zo enorm nou ja, hoe vaste rubber. Ja. Hopla, de doos open, maar vind. Het enige wat ik hier kan zien, gasten, is kijk. Kun je dat feest ook zien, dozenvullingen. Kijk, ik heb een lege dozen gekregen. Man, wat zijn we daar weer? Ola, het zit al in wat in het toilet. Maar mijn mensen hier aan de kant leggen, dat er een accident gebeuren. Dus, wat hebben we hier? Dozenvullingen.
Hup. En de andere, ja, wel square erin, hè. Godverdikke toch. Nog dozenvullingen. Ja. Godverdikke. Nog dozenvullingen. Man. Hey, zijn er in de werk van gedaan van deze keer. Nog dozenvullingen. Nog dozenvullingen. En nog dozenvullingen. En voilà, mijn doos is niet. Het is heel waar. Kijk, hier, wat dat er hierin zit. Dat weet ik niet. Hier zit, dat herken ik wel al. Dat is de lambda-sonde. Dat moet dus in mijn sarisbussen. En toen aangesloten zijn aan mijn motor. Dat is, ja, met die injectie, ja, het is wel beter weten dan ik hoe dat allemaal in elkaar zit. Maar dat moet erop zijn, anders draait mijn motor niet zo heel goed blijkbaar. Het is niet dat dat niet heb steekt, het is niet dat dat wel heb steekt. Ik zeg, als voor dit hier, we zijn het hier op vooruit, ik kan er eens keer in bestellen waar dat wel op zit. En niet dat het wat heel klein is. En ik pees dat ik weet wat dat is. Ik ga dat eerst keer open doen. Normaal gezien, ziet ze. Kijk de keer hier zelfs. Mijn zakje, well, ik moet opmaken dat het niet vol en dat het nog niet breekt. He. Dat is een blauw lampje. Maar kan dat zeggen dat mijn wit licht was en ik heb nu een blauw lampje besteld. En wanneer ik zien hoeveel dat we daarmee gaan zien en dat echt gewoon blauw is. Want ik kan zien dat er eigenlijk ook nog een hele lamp in zit. Want heel plus blauw, ik weet dat dat doet komt op groen. Zelfs like groen licht. nee, oh, normaal gezien zou het nu een blauw licht zijn dat met een dak schijnt. Dat zou wel machtig zijn. Ik kan hier gewoon weer ijs tegen zijn. Hup, weer eens een plastiekje. En weer een doos. Dat hier nog niet als een accident komt. En voor dat niet kwijt te spelen, ga ik dat hier zetten, bij mij in de helm leggen. Toen hebben we hier, ja, het coolste deel uit het nog zitten. Oh, ik ga het eigenlijk al doen. Kijk de keer hier, wat ik er zie blinken. Dat is hier ook een deel van het ruttelt. Ja, mijn buzzen is al voor de weppen. Dat is hier mijn nieuwe buzzen voor met een dagsgasten. Kijk, dat zit eigenlijk ook in een schoon zakje. Waarom dat er in een schoon zakje zit, niemand die het weet. He. Want ik heb dat eraan hangt, dat dat dan niet meer af. Hallo. En ik zeg een racezakje. Moet ik kijken. Moet ik kijken. En, ja, en dat komt toen pezen al zo aan mijn dags. Godverdikke toch. Je kunt dat ook in blazen. Ja, genoeg domme dan niet. Dan komt het eerst al zo aan mijn dags. Pezen dat omhoog moet krullen. Godverdikke, iedereen had dat eigenlijk omhoog krullen. Weet je wat ik ga doen? Ik ga dat naar beneden laten krullen. En plek dat naar mijn achteruit zo omhoog. Huppla, naar beneden. Dat gaat daar niemand in lasten. Kan ik dat zo arrangeren? Ik ga dat hier voorzichtig leggen. Dat er nog ijscream in komt. Ja, hier met een mooie herbruikbare racezak voor mijn sarisbus in te steken. Hallo. Af, hè. Mag je dat hier weer in de doos leggen. Maar ja, wat je er eigenlijk ook kan zien, dat is nog niet heel mijn bus, gasten. Er zit hier vrees nog een onderdeel hier in de dozen. Maar ik ga hier eens wat anders doen. Hier weer eens lezen. Dat zal hier mijn stekjes in zijn voor aan mijn voet voor te versmitten. Oei, en dat is nog een kort pijltje. Die dat er nu aan hangt is voor van voren en kan mijn nieren ook waren. Ik vind dat onhandig. Hier, maar mijn mes weer nooit in. Ik vind dat onhandig ook voor mijn nieren, dat zit meer in de weg dan wat anders. Ik zei, ik ga je bestellen. Alleen voor een 10. Dat ook om 20 euro zo naar ik van, eigenlijk, al die tips en tricks dat je er deur zet naar mij. En kort weer eigenlijk wel nog, want kijk, dat hier twee zei tegen ik van, hey Arne, godverdikke toch, hey Arne, het is niet voor het een of het andere, maar een enkel dingetje voor te versmitten is veel handiger. En ik heb dat toen ik heb bekeken en inderdaad is een uitleg kan wel kloppen dat dat veel handiger is. Nu moet je maar juist met een 10 werken, nee. Anders, hoe was het? Omhoog kouden was lekker met je nieren, maar dat is moeilijk. Ik gebruikte dat eigenlijk, ik sta en mijn voet eronder. Maar ik zie nu wel dat dat een heel kort stekje is. Ja, maar dat een beetje moeten trekken, hè. Een beetje als zuigen of zo. Ja, nee, hou. Ja, dat wel lukken, gasten. Kijk, dat is hier gewoon met een moertje. Dat is ook niet te veel in om voor te installeren. Pees ik, van die band pees ik dat ook. Kijk, hola, dat hangt hier ook nog vast. Hopla, die dozen aan de kant. Hopla. Weg ermee. Hopla, en dat is hier nu nog een doze. En ik pees dat er nog een stek van mijn sarisbus moet in zijn. Er liggen hier al 6 stekken van mijn bus, hè. Kijk, als je zo ziet. Ja, dat hangt hier allemaal plaars aan elkaar, man. Geen kool zit hier elkaar vol in de dozen. Dus ja, die sarisbus moet ook op een manier bevestigd worden als je een dag ziet. En kijk, dat is hier zoals een bevestigingsbeugel. Ook schoon in het chromé. Mijn bus is ook in het chromé. Dat heel schoon is in haast. Kijk, we gaan dat ook hier leggen. Hupla. Dat zijn hier toch van die rubbers voor rondje bussen te doen.
ja, als je er aan het trainen zit aan vechten, dat je bussen er dan niet over rommelt. Dat zou maar een tour zijn. En dan heb je gemak aan het trainen, klang, en dat je bussen daar ligt. Dat is voor de minder zijn, gasten. Ja, kijk, zie het hier al, hupla. Dat is hier een ringel met een rubber ertussen, voor ons een bussen te doen, hé. En hupla, dat zo toe te doen. Hier zitten er ook van die veertjes in en we kennen dat hier, een rondellen. Ja, en een vissenhals voor de, ja. Het is ook nog wel. Ik had ook het geleden dat dat met een decibelkiller is. Ik zou een decibelkiller. Ik zei, wat is dat nu? Ik zei, er zit toch meer pijn als dat wat is tegen voor juist meer lawaai te maken. Nee. Blijkbaar zit er een decibelkiller in. Dat zal ook het eerste zijn dat er vliegt. Allee. Ja, mijn bus is aan het opengaan. Ik vind dat, en die man pijn vreest dat ik die bus ga afbreken en weer installeren. Want dat zit hier ook in zo'n schoon zakje. Hier, dan zit er een schoon plastic zakje. Hier zijn dat een lege dozen. Dat mag ook wel. Dat andere deel van die bus zit in een schoon plastic zakje. Hier ligt in een stoffen zakje zelfs al. Ze pijzen er vreest dat ik in die bussen overal kan gaan. Waar dat met een dags parkeren. Oh wacht, ja, ik kan eerst mijn bussen eraf halen. En mijn zakje steken, hup, met mijn rug en weg ermee. Kijk, vind, en echt een schoon zakje. Man. Ik zie mijn bus al, maar hij er nog niet. Maar ik kijk ook loeren, kijk. Koekoek. Movento. Hé, dat is chique. Ja, kijk hier, gasten. Dat is hier vereerd in een decibelkleur. Ik zie het al direct. Ze hebben eigenlijk gewoon een botte lossen. Hier zijn die botten lossen en dat spel ligt eruit. Kijk, dat hangt al vastgelast ook. Miljard. Zijn die botten vastgelast? Wat is dat nu weer? Waarom lasten ze er dan nu eigenlijk vast? Maar zeer in voor een decibelkleur eruit toch ook. En ja, dat verdikken zijn dat hier nu vastgelast. Maar hier, kijk hier, hier. Oh, dat is dus de sargebussen. Kijk. Als zo gaat de bussen zijn. En dat moet dan hier en even eerst. Kijk, en totaal is dat dus al zo de bussen. En wat nu kan doen, hè? Ja, voilà. Hoor het wel, gasten? De decibelkleur uit hun stemmen tegen. Ai. Maar kan je er wel naartoe naar vis leggen, van met mijn snowboards. En dan ga je hier kijken en we dat hier kunnen tonen. Hè. Dat moet torque zijn. Maar kijk wat dat hier al in zit. Hè. Kijk dat zo, het wel, ja, je ziet dat uit, want ik kan vrees niet zien. En we gaan paggen. Of het waren hier misschien die. Waar is het hier, die vissen? Ja, nee, maar het moet beneden doen, gasten. Voilà, dat was hier dus heel met een bazaar. Dat ik unboxed. Dus ja, mijn bussen, mijn enkel versmittingske, mijn blauw lampje en mijn nieuwe helmen. Voilà, dat was het, gasten. Dat was hier mijn vlog, dat is de unboxing. Voordat we erop sluiten wil ik echt een dankwoordje doen. Godverdikke, dat doet me echt enorm veel deugd. Vandaag heb ik dus gezien, heb Chak dat ik 22.000 volgers heb. Maar moet ik pijn, 22.000 volgers. En vroeger ik met moeite 100 likes heb een foto op Instagram. Ik vind dat dus hun machtig. En dat is onmogelijk door ieder. Ik wil er echt wel bedankt voor. En ik ga ook mijn best doen voor mijn filmpjes hier, YouTube voor te doen. Chak voor te doen. Maar ondertussen is Instagram ook met een top hun. Instagram reëel, of hoe dat dan noemt. Ben er ook bezig en ja, als je het wilt zien, moet je me volgen. Allee, de vette versie voor te kijken. Wacht, voordat we afsluiten. Alles wordt geïnstalleerd, want ja, we zitten nu al aan 12 of 13 minuten, ik weet niet aan hoeveel precies. Mijn filmpjes zoveel te lang worden. Ik ga het dan allemaal installeren, ik ga er ook al aan toe wat van filmen. En het volgende filmpje met de soundcheck, wat ze zeggen, met lawaai van mijn bussen, komt toen online in de komende weken. Ja. Ik ga mijn best doen voor dat zo rap mogelijk te arrangeren. Maar moet je er ook rekening houden dat er eigenlijk wel nog redelijk wat werk is. Dus je moet dat allemaal pakken. Dat is je eerste vereiste, maar bij is ook aan het werk en wordt het wel gedaan. Maar je moet dat ook nog allemaal bekijken en doen. Je moet dat dan nog allemaal knippen en aan elkaar plakken en doen. En als dat nodig is, maar bij de dagsvlogs is dat meestal niet, maar bij het snowboarden wel. Nog een keer een muziekeffectje of zo. Voilà, en weet je dat dan ook? Tot van de week, als je er wil zien hoe dat die bussen klinkt, zien. Als je er wil zien hoe dat die bussen klinkt, ja. Als je er wil doen hoe dat die bussen klinkt en ik het blauw licht zien, en wel, blijf zeer kijken en abonneert en deelt met al je maten. Allee, tot de laatste keer, gasten.